wapens bij, boogschutters en slingeraars, maar ook van de andere kant. Dus nu zou ik geraakt kunnen worden door een vijandelijk projectiel. Dus wat gaan we doen? We zijn onderweg en de Centurio geeft het bevel, mannen, sluit het schild. De volgende stap in de aanval is gewoon dit. Dan gaat de vijand aan zijn stormaanval beginnen normaal gezien. Die gaan boven blijven tenminste. Ja, inderdaad, ze rennen. Valt uit elkaar en dan verlies je de strijd, want ze zijn met meer. De tweede reden om te rennen, niet te rennen is dat het te zwaar is eigenlijk, de renuitrusting. En ten derde, er kan iemand struikelen. Ja, als iemand struikelt dan val je gewoon over elkaar heen en zo. Soms heb je twee pila, soms maar één. Als je er één hebt dan is het allemaal niet zo moeilijk, maar als je er twee hebt die werpen je wel na elkaar, niet tegelijk. En ze zijn een beetje anders, deze is korter en lichter dan deze. Welke gaan we dan eerst werpen? De lichte? Ja, want ja, dan kan je verder smeren. inderdaad, en in die dienst staan we nog iets verder. En als we wat dichter gaan, gaan we de volgende werpen. Gewoon verschillend gebruikt. Dus tot en met Keizer werden deze nog gebruikt. En als je tegenstander dicht genoeg bij komt, kan je kiezen bij het lijf van lijfgevecht ofwel sla ik hem neer ofwel steek ik hem neer. Ja. Maar dit is mijn zwaard. Dit is alleen maar om te steken. Dat is totaal geen slagzwaard natuurlijk. Maar toch zie je in de meeste Hollywood producties nog altijd ook bij dit zwaard zo. Ja, het ziet er allemaal leuk uit. Dat in deze periode soldaten steeds dichter bij elkaar gingen vechten. En als iedereen dit doet en je staat er met 80 man, dan raak je de verkeerde personen. Dicht bij elkaar staat, dus er is eigenlijk geen plaats. Ten tweede is ook niet logisch, want als je vijand een echt slagzwaard gebruikt, dat nog langer is dan deze, gladius tot 1,25 meter, barbaarse slagwapens. Als die man naar jou slaat en je denkt ik ga hem ook eens neerslaan, hij zal jou raken, maar ik denk dat je er zo net niet bij kan dan. Ja. En de laatste reden om niet te slaan is ook logisch, want als je die beweging maakt, die slagbeweging, naar je tegenstander, waarschijnlijk sla ik niet eerst op hem, maar gewoon bovenop mijn eigen schild. Ja, want je hebt een groot en breed schild. En dan ga je er gewoon langs steken, proberen toch. Waarom gaan we steken? Omdat dat veel sneller gaat. Je moet alleen maar dit doen, de vijand heeft niks gezien. In één keer en dan niet al tegen de grond. Terwijl als ik dit moet doen, hij ziet nu al in mijn gezicht dat ik ga slaan. Dus hij kan erop reageren en eventueel opzij springen. Maar dit, geen reactietijd mogelijk. Ja, het kost mij minder moeite en ik blijf gewoon achter het schild zitten. En het laatste voordeel van steken is altijd dodelijker dan een... Dit is een slag. Staaf- en snijwonden geen probleem, maar dit is wel een probleem. Ja, dat ga je dus niet tegenhouden.